Toon Theeuwen neemt afscheid van Reiland. 10.000 oliebollen voor de zonnebloem. Het is vandaag 29 november. Dit is het Pela Maasjournaal. De werkzaamheden voor de rotondes Raadhuisstraat Noordsingel en Nieuwe Maasheeseweg Oostsingel worden verschoven. Deze werkzaamheden zouden plaatsvinden in het weekend van 22 tot en met 24 november, maar zijn verschoven naar het weekend van 29 november tot en met 1 december. Vrijdag 29 november om 7 uur 's avonds worden beide rotondes dichtgezet. Deze zijn maandag 2 december weer geopend. Het verkeer wordt middels borden omgeleid. Toon Theeuwen, leraar geschiedenis en teamleider van het VMBO, heeft vandaag officieel afscheid genomen van het Reiland College. Hij is met pensioen gegaan. Toon Theeuwen heeft sinds de oprichting in 1995 op het Reiland College gewerkt. Voor veel verreisde oud-leerlingen is hij dan ook nog een bekend gezicht. Theeuwen heeft vanmiddag officieel afscheid genomen, maar is al een korte tijd met pensioen. En dat bevalt goed. Nou, het is vakantiegevoel, hè. Dat je 's morgens opstaat en het vooruitzicht van geen enkele verplichting, dat voelt natuurlijk geweldig. Werken is leuk. Ik heb dat in mijn werk altijd graag gedaan. Maar ja, komt de tijd van vertrekken en dat is voor mij nu gekomen, maar het voelt als vakantie. Ja. En toch gaat de oud-docent natuurlijk ook de nodige dingen missen. Vooral hetgeen wat hij zelf het mooist vond aan zijn beroep. Nou, als ik me tot mijn laatste jaren beperk, dan is, als ik in één werkwoord samenpak, dan heb ik het over het werkwoord verbinden. Leerlingen, docenten, ouders, over alles wat met een school te maken heeft, met elkaar contact laten maken. En of het dan gaat over het delen van goede boodschappen, of dat het gaat over het delen van minder goede boodschappen, beide komt natuurlijk voor, hoort ook bij opvoeden. Maar als teamleider speel je daar toch kun je daar in elk geval een belangrijke rol in spelen. In de tijd dat Verrenaar werkzaam was op de middelbare school, heeft de docent het onderwijs veel zien veranderen. En voornamelijk de afgelopen jaren heeft de digitale ontwikkeling veel invloed gekregen op het transparanter worden van het onderwijs. Het feit dat ouders, leerlingen thuis elke dag opnieuw kunnen zien met hun computer wat er aan schoolse zaken gebeurd is. Is er huiswerk opgegeven? Is er een toets geweest? Is het cijfer ingevuld? Zijn de cijfers besproken? Zijn er andere opmerkingen over hun zoon of dochter? Dan moeten ze dat thuis kunnen zien. En dat is toch het nieuwe waar we met z'n allen nog wel een paar stappen in kunnen zetten, denk ik ook, om dat goed tot zijn recht te laten komen. Het doel is niet elkaar controleren, het doel is elkaar informeren en daarmee, wat ik straks al zei, verbinding tot stand brengen. Samen met zijn vrouw Riet gaat Toon nu genieten van zijn vrije tijd. Zij is ongeveer tegelijk met pensioen gegaan. Het tweetal weet nog niet precies wat zij de aankomende tijd gaan doen. Ja, dat is een goede vraag. We hebben het daar thuis natuurlijk over gehad. En ja, het eerste doel is eigenlijk gewoon eens de tijd op ons af te laten komen. En is te wennen aan het feit dat je niet meer elke dag van 's ochtends dat je opstaat, 6:30, totdat je 's avonds wat later naar bed gaat en de volgende dag weer begint. Dat is op je in te laten werken dat dat allemaal niet meer hoeft. En van daaruit zullen wij met onze vrije tijdsbesteding zeker een mooie invulling gaan vinden. Sommige dingen die breiden wat uit, bij fietsen nogal veel. Nou, dan hoef je, wat ik straks al zei, is niet meer te wachten of het zaterdag mooi weer is, maar dat kan ook op woensdag of op dinsdag. En daar gaan we kijken. Op zondagmiddag 15 december om 2 uur houdt Vogelgroep Transparant voor de 4e keer een feelgoodmiddag. Deze wordt gehouden in de aula van gebouw C van het Reiland College in Venray. Tijdens deze middag vertolken het Grote Koor en ook Vogelgroep Transparant Junior een selectie uit hun nummers. Enkele solisten zingen en er is ook een verteller met een verhaal in verschillende scènes.
Vogelgroep Transparant bestaat uit 130 koorleden, tussen de 11 en 72 jaar. De vrijwilligers van de Zonnebloemregio Venray hadden woensdag heel wat werk. Zij kregen 2000 oliebollen aangeboden van de bakkers Fleuren en Gommans. In totaal bakten zij 10.000 oliebollen voor 5 regio's. Bakker Gommans kwam met dit idee om dit te doen. Omdat zijn moeder 85 was en nog steeds vrijwilligster was bij de Zonnebloem en hij zo gecharmeerd was van het werk van de Zonnebloem dat hij besloot om 10.000 oliebollen te bakken en die hebben we verdeeld over 5 regio's. Dus elke regio heeft 2000 oliebollen gekregen van de bakker. Nu al oliebollen? Het is niet een beetje vroeg. Maakt niet uit, ze smaken heerlijk. Ik heb er net eentje geproefd en ze zijn heerlijk. Ja. Maar het maakt niet uit, oliebollen kun je altijd eten. Ja. De 2000 oliebollen werden verdeeld onder de 6 afdelingen in Venray. Alle vrijwilligers en gasten van de Zonnebloem kregen een aantal oliebollen aangeboden. De vrijwilligers kregen daarnaast ook nog een presentje thuis, gekocht van het geld dat de Zonnebloem had gewonnen met de vrijwilligersprijs van dit jaar. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond is er een uitzending van Venray van Toen. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is het bewolkt en ongeveer 3 graden. Morgen overdag is het meestal droog en bewolkt, maar er is wel kans op een bui. Het kwik stijgt naar zo'n 8 graden. Zondag wordt het 7 graden en blijft het droog. Ik wens u een fijn weekend en graag tot ziens.